TEFAF kunsthandelaren tevreden op afscheidsborrel en een impressie vanuit de VIP-tent op City Polo Maastricht. Op de zogeheten farewell party voor de deelnemers van TEFAF is goed de stemming te peilen. Hoe was de beurs dit jaar? Onze algemene indruk is dat er inderdaad beter verkocht is dan vorig jaar. En ook dat er vooral veel meer Amerikanen zijn geweest. Interessant genoeg heb ik ook nogal wat Aziaten zien rondlopen. Misschien niet specifiek Chinezen, maar wel mensen met een Aziatisch uiterlijk. Tot nu toe is het een hele goede beurs geweest. Veel bezoekers. Een heel druk openingsweekend. En we zijn heel tevreden. Beter dan vorig jaar. The same level. Great sales, great public. And masterpiece as usual. Okay. And you? I think this year is much better. You know, the economic crisis maybe is finishing. We saw a lot of clients, and TEFAF is TEFAF, and it needs to be the best. You're the backbone of our fair. The exhibitors make the fair or can break the fair. You take the trouble to come. You take the trouble to bring all your best works of art. And this year you've done a magnificent job. The press was highly enthusiastic, and the people I talked to, our guests, were all very enthusiastic. I've heard some stories, people said that it was a bit less this year. I don't agree. I think it was a terrific fair. En je hebt ook vaak dat het ene segment het beter doet dan het andere. Ja, dat klopt. Is ook weer wat lastig te zeggen, want als ik kijk naar bijvoorbeeld de moderne kunst, die heeft, voor zover ik het nu kan bekijken, heel goed gedraaid. Design heeft goed gedraaid. Juwelen hebben goed gedraaid. Bij de sommige andere secties is het wat gemengd. Maar het algemene beeld is echt positief. It does run until the end, and you never know even the last day what can happen. The last hour. Maybe even the last hour. It happened to me already sometimes here in the fair. So you have to stay fresh. You have to stay fresh, absolutely. And in good shape. Is het vooral dat het bovenste gedeelte van de markt, dat eigenlijk goed gaat? Dat is heel opvallend. Er zijn nogal wat erg kostbare stukken verkocht. En dat gebeurt zeker niet ieder jaar. En ik wijt dat aan het aantrekken van de kunstmarkt in 2013 al. En dat zet zich kennelijk nu voort, want er is gewoon meer vertrouwen. Ik heb ook handelaren gesproken die zeggen, vroeger is eigenlijk een paar jaar geleden, moest men er erg lang over nadenken. Nu is dat nadenken echt verkort. Ja. En qua bezoekers? Zoals het er nu naar uitziet, denk ik dat we ergens rond de 72.000 bezoekers gaan eindigen. Dat is iets meer dan vorig jaar, niet heel erg veel meer. Maar zoals je weet, het gaat om de kwaliteit van de bezoekers en het is eigenlijk al jaren stabiel. Het is altijd ergens tussen de 70 en 73.000 bezoekers. Wat ik fantastisch vind is dat een van de topstukken van de beurs vanmiddag verkocht is, definitief. Welk? En dat is die grote Chinese schaal uit het begin van de 14e eeuw. Voor een vraagprijs van 16 miljoen euro. Dus dat is natuurlijk geweldig, ja, die blauwe. En dit is jullie masterpiece, kun je dat zo zeggen? Zo kunt u het inderdaad zeggen. Het is een 14e eeuws stuk, Chinees porselein uit het begin van de Yuan-dynastie. Uitzonderlijk is dat het met blauw kobalt gemaakt is, een blauwe ondergrond. Witte sliplaag is aangebracht met een draak, een keizerlijke draak. Voor deze stukken zijn er slechts twee in de wereld, twee andere in de wereld. Eén in Istanbul en eentje in Teheran, het Nationaal Museum. En waar komt deze vandaan? Deze is ontdekt in een Canadese collectie, privécollectie. Ik zie een rode stip. Hij is verkocht, ja. Ja, we zijn blij dat hij verkocht is. Hij gaat naar een Chinese kunstverzamelaar, naar een privécollectie. Dus we mogen helaas verder geen uitspraak over doen, maar we zijn blij dat hij een mooi huis gevonden heeft, een mooi nieuw huis gevonden heeft. En ik begreep voor toch een serieuze prijs. Ja, de vraagprijs was 16 miljoen euro. Ja. En dat is een realistische prijs voor een uitzonderlijk stuk als dit in de huidige markt.
2014 has been a fantastic year for us. Very, very exciting. We've had a phenomenal interest in so many paintings. We've made a number of very significant sales, so we're absolutely delighted. One of the best years? For sure. We've sold a very important Van Dyck, Genoese Lady, which is hanging on the back wall there. We've also sold a very important and very rare painting by Lucas Cranach the Younger of Lucretia, which is hanging around the corner. We've also sold Porbius the Younger, portrait of Ferdinando Gonzaga, which we've taken off the wall. Okay. We've also sold a very beautiful little early Flemish portrait by Kay. And we've got very strong institutional interest in our Hans Holbein, which is hanging around the corner. That will be a very, very significant sale for us. So far we've sold 5 paintings. People from Europe or America? We've sold both to European collectors and to some new American collectors. So this is, I think, one of the fantastic things about TEFAF, is that you get clientele coming from all around the world and the opportunity to present your best pictures to the best collectors. And is there a relation between the fact that the crisis, at least in the United States, is more or less over, and that you can feel crisis? Or there is no crisis at all in this level? I think, yes. I think when you're dealing with the very best objects and you're dealing with the wealthiest people, I think we know that they're kind of above the clouds. And I mean, whatever financial negativity they may be, tends to be more psychological than anything. But certainly I've found that the market has been very, very strong even since the 2008. Yeah. And what was your most expensive painting you sold? I would say the Cranach Lucretia, which was at 2 million euros. Yeah. You don't have to deal too much about prices here? Well, always a little bit. Yeah, I mean, invariably, by and large, these collectors are very, very successful businessmen, and everybody wants a deal. Yeah, it's been a tiring 2 weeks, but it's been a very exciting 2 weeks. So the adrenaline keeps us going. In het tweede weekend van TEFAF wordt ook nog het evenement City Polo Maastricht georganiseerd. En dat is ook heel chic. And the ball's thrown into play straight away. Picked up there by Leicester. Loses it. It's Tim Surin. Surin with a nice little backhander. Looking for Robert Watson. Surin. But you can see yourself after there taking out the Dutchman. Ja, het tweede jaar City Polo. Ik heb het idee dat de burgemeester in ieder geval een interessant evenement vindt. Ja, absoluut. Kijk, wat je ziet aan de ene kant is natuurlijk heel mooi dat traditionele decor van de stad. Om zo'n sportevenement binnen de stad te hebben. Het trekt een heel nieuw publiek naar de stad. En het verstevigt de positie van TEFAF volgens mij in Maastricht. Want we laten zien dat during TEFAF Festival je niet alleen kunst en cultuur, maar ook op sportief gebied dat je echt de top te bieden hebt. En een top evenement als City Polo, dat kun je nergens in Europa meemaken. Maar wel als je het tweede weekend van TEFAF hier bent. Dus ik denk fantastische reclame voor de stad en ondersteunend voor TEFAF. Tweede weekend van de TEFAF willen we iets speciaals brengen. Nou, wat brengen we? We maken een brug tussen de TEFAF en de stad Maastricht. Waar kun je beter die brug maken als op het Vrijthof? Nou, dat brengt mensen die in Maastricht komen voor de TEFAF ook in de stad. En die mensen, ben ik heilig van overtuigd, die 1 keer in Maastricht zijn gekomen, die komen terug. Het is een enorm economisch belang wat we hier brengen. Ja, het is nu het tweede jaar. Wat is er allemaal veranderd? Wat er veranderd is, we hebben 6 teamsponsoren in plaats van 4. We hebben 50 paarden in plaats van 30 paarden. We hebben een grotere tent. En we hebben een andere indeling van de tent, zowel als het toernooi. Ik begreep dat jullie al ruim voordat het begon de sponsoring, of in ieder geval de budgettering, grotendeels rond hadden. Ja, dat is absoluut een compliment wat we van de sponsoren hebben gekregen en ook hun interesse daarmee hebben kunnen wekken. De meeste van hun waren vorig jaar hier gast en hebben toen ons toch aangesproken om een keer te komen praten.
Omdat ze het een vernieuwend event vonden. En bij sommige sponsoren zaten ze een beetje vast in events waar ze eigenlijk geen vertrouwen meer hadden dat die nog iets toevoegen. We hebben ongeveer 25 jaar, meer dan zelfs, hebben we het evenement gesteund. En na 25 jaar werd het ook tijd dat we wat anders gingen doen. Nou, dit evenement in ieder geval zeg maar, beantwoordt prima in ieder geval aan onze gedachtegang. In ieder geval dat we de stad Maastricht promoten. Wij staan voor kwaliteit, Q-Park staat voor kwaliteit. En wat kun je dan beter promoten als de stad waar dit allemaal gebeurt? Die polo is natuurlijk een heel uniek evenement hier in Maastricht. En wij zijn ook een uniek bedrijf. Waarbij we zijn eigenlijk ook internationaal. En City Polo is ook internationaal. Dus het is een win-win situatie. Een unieke situatie en een evenement voor Maastricht. En uiteraard samen met de TFAF heeft het natuurlijk een hele leuke uitstraling. Een teamsponsorpakket geeft een prijs die al snel boven de €300 gaat per kaart. Ja. Maar dan kun je ook zoiets leren. En dat hebben we nodig, ja, absoluut. Dit jaar zijn we dan ook blij dat we voor de eerste kostendekkend kunnen draaien. Malarkey gets to it. Good play.